Goedemorgen, kan allemaal hoor. Ja, ik wil net weer dat ik verreden van dit. Dus dat omdat we heel veel iedereen schouwen het was voor mij een unbelievable experience om te zien hoe die mensen op die straat leven. En ik was elke dag in een Gelderse area. En ik zie daar mensen elke dag. En mijn dochter zo gedaan dat waar ik rijd in de mensen te nemen. Ik heb ook wel sterk gevoel omdat ik ben mensen elke dag en als ze nu op dat verwaarden. Ik is zo persoon, ik zie niet zomaar in. Vrijdag aan de technische besef, hoe dankbaar ons kan wees, dat ons elkaar koosig, elkaar de haren met dat heeft voor ons koppel, dat mensen als oude mensen, jong mensen wat op straat blijft, jong mensen die wat hulle lichaam opkoop om te kan beleven in die samenleving van vandaag. Het is scary en ik kan net weer besef hoe dankbaar ik als een persoon weet dat ik huisje doen naar te gaan en mensen wat van omkeer. Dat mensen is absoluut niks en niemand die hulle is elke dag blootgesteld in gevaren van buiten af en hulle wil kry vir oorlewing en vir aanvaarding.